Hello. I'm I'm a bit ill. I can't even talk. So first I have to feed the horses. I got them, they get hay. And now they have to eat pellets. And then I'm going to bed again. I feel terrible. Hey, Reisi. Korallen. I don't talk anymore. I'm going to bed again. Bye. Hoi. Wat dorst je zijn donker? Ik heb wat heel leuks voor die man doen. Zo. Wat dit is? Reisi. Nou, dit is Kimmel, toch? Ja, ik denk het wel. Het luidt erom wat erin is. Een heel leuke verrassing. Waar heel leuke verrassing. Hallo. Oh, perfect. Hij hoort naar die te vier te zakken, jong. Kom maar, Shine. Kom maar. Wow, Shiny. Dit is mooi. Die is wel heel schattig. Kom maar. Christel gaat misschien pakken. Hey. Ja. Wat is toch leuk? Dit is Shiny. Oh. Wat is toch schattig? Hey. Dit is Ilse en Shiny, toch? Ja, Shiny. En... Nee, nou, pak je erin. Deze is echt lied. Ja, is Pietjes hier. Ja, Piet is dan vet groot.
Nou, dit had Bouke er nog van maken. Nou, dat is mooi. Ja, toch? Ja, ik voel wel dat wij een goede start hebben. Ja, wij hebben een uitlijn hoe het moest. Rijntje. Dus jij dat is wel druk met eten. Uniek staat gewoon achter in de box. Oh, uniek. Sally. Weet je, vind je het nog wel interessant? Oh, nou is Rijntje haar hals wel heel mooi. Ja, heel mooi. Zullen ze het nou wel om de rolstoel of om de pony? Ja, weet ik net. Hij is echt mini. Maar stel het filmen dat kistje nog druk is bij mij. Wat is hij? 73 cent. 73. Ik ben 60 kilo. Ik ben 1,73. Echt goed. Doe maar. Shine. Oh, echt. Een haakje. Dat is een sjen. Ja. Dit heeft dus ik niet. Nu is het vastgemaakt. Shit dan. Het is echt lief, hè? Piet en Spidey. Maar die vind ik ook vertellen. Een chickie. Oh, Piet. Ga maar mee, even een slokje. Nee, Oh. Oh. Dit wordt straks een trapje. Of ja, dat vrees ik ook. zoals jij niet tegen hengstigheid aan zitten. Nou, het is wel winter. Ja, Spidey is wel vet knap, hè? Ja, hij is nog hengst. Wat gebeurt er? Ik zag het net niet. Oh, God. Zo is Spidey echt grut. Ja, nou echt. En dan denken wij, kijk, als Spidey zo maar niet. Ja. Ja, hij is de liedste van het stel, maar Ja. nou net meer. Voor eventjes. Nou, dit is Yveske en Rijntje. Ja, Die is ik voor de, Sally. die vind ik voor de duur wel net benauwd, hè? Heel veel kijken. Hallo. Hallo. Hoi, Poppy. Hallo. Hallo. Ik heb zin onthouden. En jouw favoriete onthouden? Dus nee, stemleeuwen. En die naamgenoot. Ja, heb ik ook onthouden. Weet je ook. Dit is Sally, dat is Ginny, haar moeder. Ja. En die van Marije. Ben jij de moeder van mijn favoriet? Hi. Je hebt een hele lieve dochter, wist je dat? Hele lieve dochter. Ja, Sally die snapt dat helemaal. Sally. Joehoe. Wil ik dit eng vinden of net? Ja, eigenlijk vind ik het ook wel leuk, maar ik weet het niet. Ik denk dat, dat Uniek het enger vindt. Ja, uniek is ik de helft of de zakken. Zo ook naar de niet dan? Ja, dan gaan we ze allemaal. Ja. Oh nee, Hallo. Dit is de queen, hoor. hallo. Oh my god. Wil je kijken? Nou, stel je aan. Kom maar. Ik ben er maar. Ja. Je moet even de gele voerschep op je blad hebben, dan is er niks. Ja, de yellow scoop. Oh, uniek. Kom. Stel je aan. Hi. Zo heb ik uniek nog nooit, joh. En dat ik jij ervan Sally verwachten. Nou, dat. Kom, Uniekie. Kom maar. Hey. Is toch net eng? Hey. Hi.
Kom. Dan ben je groot. Oeps. Kom. Kom maar. Uniek, kom. Kom. Dit is raar. Dit is Ilse. Hoi. Hey. Heb je wat lekkers? Hooi is niet lekker genoeg, denk ik. Voor dit. Een wortel zou het beste zijn. Dat hebben we denk ik niet. Kom maar. Kom maar kijken. Ja. Kom maar kijken. Er zit een echt mens in. Ja. Niki, dit is toch lekker? Uniek zei, doe heeft ik dus geen kleren om. Ja, dat klopt iets net. Wie best zo? Ik ken dat net. Kom, Uniek. Dit is raar. Dit heb je mee. Oh. Ja, ik denk om die witte squam. Ja, witte schoenen ook echt. Ja. Nou, ik denk, ik ga je weer een feestje. Hey. Oh, dat is Ilse. Ja. Ze doet niks. Kom maar. Doe ze nog een brakje? Maar zoals we dan, met zijn stapjes zetten. Kom maar. Niet. Erg. Kom. Ja. Goed zo. Kom. Hi. Goed zo. Shit, hier ben ik brakjes. Oh, kijk. Oh, die ben ik heel lekker. Kom maar. Shit. Kom maar, Nick. Kom maar. Ja. Goed zo. Goed zo. Ja, kom maar hier. Kijk hier. Ja. Zo, hier ben ik. Nicky. Oh ja, Ja. lekker. Dat ben ik. Zit dit? Ja. Goed zo. Oh, goed van jou. Ja, goed hoor. Ja, ik durf niet te bewegen, maar hij is bij me. Hi. Uniek vindt het maar eng. Ik kom nog mee te sleuren. Dat hoeft toch Die helemaal niet. stelt zich echt heel erg voor. Ja. Hallo. Ja, jij hebt dat kleine wezen meegenomen, hè? Ja, ik heb dat kleine wezen, ja. Nicky. Heel braaf. Ja, heel braaf. Ja, goed zo. Ja. Nou, dat is er alweer. Er is nothing aan de hand. Ilse is gek op kriebeltjes idee. Oh. Zit snel je vond het even. Help! Help. Ja. Zo. Het is oké, hé. Ja. Nou, morgen maar even wat te doen. Ja. Ja, ik neem morgen wel een wortel. Wat gebeurt als ik nou zo achteraan sta? Dan is er niks meer. Volgens mij zit er nog shiny. Ja, dat is maar een klein ding, hè? Ja. Ja. Nee, eng. Ik kan gewoon rijden. Ja, Ja! Goed zo. dat weer. Zo. Nu is het klaar. Ja, Dank nou, je wel. hoe lang even de brakjes? Ja. Ja. Goed. Deze heeft een baby van Uniek in de buurt. Hi. Hoi. Goed zo, korallen. Oh, mooi, Ja. Coralie. Goed zo. Ja. Goed zo. Hallo. Ja. Hallo. Dit doet zich nog wel heel erg leren. Ja. Hoi. Goed zo. Braaf hoor. Goed hè? Ja. Dit is goed. Ja. Heel braaf. Ja. Heel braaf. Ja. Zet dat lieve eetjes aan. Ja. Goed. Kom nou. Hoi. Ja, wie is dat? Oh, dat is Shiny de baasje. Wie is dat? Volgens mij roept ze beks. Op het honger. Ja. Volgens mij heb ik niks. Nee, het is op. Niet met ons. Hé, hey, Reissie. Oh, wie is dat? Hallo. Wie kom maar.
gaat snorkelt in het kwadraat, hè? Hallo. Hallo. Vet eng. Nee, het is net eng. Echt net. Dat is Ilse. Ja, moest eens zien wat die mooi aan het. Hey, Joekie. Joekie. Zeg eens wat die mooi aan het. Oh, die is mooi. Maar dat is gezellig. Oh, dat is gezellig. Nee, doe. Oh, dat is een beetje gek zo doen. Wie is dit? Is dat Ilse? Hoi. Hey. Wie is dit? Is dat Ilse? Oh, Kiki. Oh, is dat jou wel een lief? Oh. Oh, wie is dit? Dit is gezellig, Kiki. Radio. Dit vind ik nog wel leuk. Dit is de overscherm. Dit is Henry. Wat is dit, een merrie? Ja. Mary. Nog fokken. Ja. Dit kist ik gewoon thuis hebben. Je moet net een hele boerderij voor en alles te timmen. Oh, te vertimmen. Nee, ik deed ook wel eens bij Mathilde in de tuin gestaan. Ja, zeg ik een dikke toen wie natuurlijk. Nou, dat is natuurlijk dik, hè? GoFundMe. Bouwen, vallen, bellen. Vallen bellen voor Bouke. Nou, dat reis ik nog wel af. Nou, ik geniet hier wel even van. Ja, toch? Juka, maar shiny. Oeh, denk erom. Kiki. Hey.